We hebben zo meteen dus nog even tijd nodig om het zoveel mogelijk op lopen te laten lijken. Eerst zie je dat je voeten slepen hier nog op je tenen terechtkomt. Het ziet er nog niet zo mooi uit. Ja. Dat kost ook wel even tijd. Nou, zo hoor je, alles kost hier tijd voordat het helemaal loopt. Als het helemaal loopt, een tweede keer in zal zitten, dan ongeveer alles inmeten. Hoef je dan niet meer te doen. Al die letters en cijfers, die zetten wij in de computer voor jou. Dus we weten, deze kussen zijn voor jou, deze rugkussen, deze cijfers. Dus dat zal een volgende keer dan altijd gewoon heel snel klaar zijn. Maar dat, ja, voor iedereen is de eerste keer altijd inmeten. Ik laat je zakken. Ja, dan ga je. Je gaat nu naar de lopende band. We proberen jou dus op je hakken terug te laten komen. Zwaar beweging kunnen we dat instellen. Met de grote vast, de kleine vast, de hakken. Nou, nu kan hij dus wel even afgaan. Ja. Wie is dit? Er mag wel bij hoor. Als je afgaat moet ik... Jij kan er ook even naar. En het probeert het nu steeds mooier te maken. Mocht je denken, wat zeggen ze weinig, dan komt het omdat we met de knoppen bezig zijn. Blijf dus langzamer lopen. Haak achter de schip. Nou ding. Heb je al naar voren gekeken? Naar de spiegel? Zo zien, hè? Beneden heb je echt gefocust op de benen natuurlijk. En naar voren heb je nog even